en welkom bij Boeien. Mijn naam is Paula en ik ben momenteel op weg naar het Limburgs Museum. Ik moet even lopen en vloggen tegelijk, want ik ben al een beetje aan de laatste kant. Vandaag wordt in het Limburgs Museum de Limburgse Archeologiedag gehouden. Een dag waar heel veel mannen in pakken bij elkaar komen en het gaan hebben over dingen die ze hebben gevonden in de grond. Dus ik ga eens even kijken waarom dat eigenlijk belangrijk is. Nou, ik ben benieuwd. Ik ga even mijn jas ophangen. Ik verwacht een hoog stoffige oude mannetjesgehalte. Ik ben benieuwd. Nou, ik heb hier iemand gevonden. Dit is Isaiah. En Isaiah is onze snuffelstagiair voor vandaag in het Limburgs Museum. Isaiah, waarom ben je op je vrije zaterdagmiddag in het Limburgs Museum voor de Archeologiedag? Ja, archeologie heeft mij al een hele lange tijd geïnteresseerd. Ik heb het op tv gevolgd, ik volg het nu nog steeds. En de geschiedenis boeit mij heel erg met wat voor effect het verleden nou heeft op het heden. Maar ik bedoel, je bent een hartstikke hippe, leuke jongen. Is archeologie niet iets voor oude stoffige mannetjes? Dat wordt wel zo overgebracht. Je ziet ook heel veel van jongeren, die zijn niet geïnteresseerd in de geschiedenis, maar in de hippe nieuwe technologie. Ja. En ik heb dat gewoon heel veel meegekregen van thuis, van de invloed van andere mensen. Wat boeit archeologie nou eigenlijk? Ja, dat is wel een hele grote vraag. Ja, archeologie houdt je wel lekker bezig. Je gaat lekker buiten werken, je kan ook internationaal reizen. En dat is denk ik ook wel een groot interessepunt voor jongeren. Ja. En het is niet alleen maar dat je op een klein plattelandje ergens iets gaat opgraven. Ja, tof! Dus je mag ook echt veel reizen als archeoloog? Ja, dat kan zeker een keuze zijn voor je. Ik vond het echt super leuk om Isaiah even gesproken te hebben. Gewoon een leuke, hippe jonge jongen. En het is dus ook best wel een cool beroep. Want je mag gewoon verre reizen maken. Lekker buiten in het veld, aan het werk. En eigenlijk ben je gewoon steeds op zoek naar nieuwe verhalen. Nou, en dit zijn dus ook de topvondsten van deze Limburgse Archeologiedag. Het zijn oude munten, een stuk van een armband, een dolk. Ik heb geen idee wat dit is, maar dit ziet er wel heel cool uit. Ik heb me net eens even laten vertellen dat dit dus een fragment is van een dode keider. Ik kan het woord niet eens uitspreken. Maar mensen weten dus eigenlijk nog steeds niet waarvoor dat vroeger dus gebruikt werd. Dus dit kleine voorwerp is gewoon één groot mysterie. Dat is wel spannend. Ik ben ook best wel enthousiast geworden om zelf eens bij zo'n opgraving te gaan kijken. Of om te zien hoe zo'n stukken dan gerestaureerd worden. Dus ik hoop dat we dat heel snel kunnen gaan doen. Wil je dat niet missen? Abonneer je dan op het kanaal van het Limburgs Museum. Geef deze video ook even een duimpje omhoog als je het leuk vond. En heb jij nou zoiets waarvan je denkt, ja, boeien? Laat het dan hieronder achter in de comments. En wie weet ga ik het voor je uitzoeken. Heel erg bedankt voor het kijken en dan zie ik jullie graag volgende week weer terug.